Binnenvaartondernemer heeft gezien dat in de zeevaart LNG al ruim 10 jaar als brandstof wordt gebruikt en is nu geïnteresseerd om dat ook in de binnenvaart te doen. Dat betekent veel schonere emissies en dus ook schoner vervoer waar ook de verladers op dit moment interesse in hebben. Dat betekent ook voor de binnenvaartondernemer dat hij fors moet investeren. Nou, daar kijken wij samen met de binnenvaartondernemer naar en ook naar de operationele kosten. En een terugverdientijd op dit moment is in de range van 5 tot 7 jaar mogelijk op basis van de huidige verhouding gasolie ten opzichte van LNG-prijs. Wat de prijs gaat doen blijft een beetje een risico voor de ondernemer. De verwachting is dat de gasprijs ten opzichte van de dieselprijs beter wordt. We zijn hier bij Wetselaar Nederland in Schiedam. En vanuit hier wordt de service verleend aan alle zee- en binnenvaartschepen in de hele Benelux. Nou, daarnaast moet je op dit moment nog een vrijstelling hebben van de overheid om op gas te mogen varen. Nou, de overheid in Nederland werkt ongelooflijk goed mee. We hebben inmiddels een 3-tal schepen in de vaart. En wij denken dat de volgende 2 schepen de 2 schepen zijn waarmee wij met Danser en met Chemgas op dit moment samenwerken. We staan hier bij de Wetselaar 20 motor. Dit is een van de kleinere motoren in de Wetselaar portfolio die uitstekend geschikt is voor de binnenvaart. In de binnenvaart zijn we gebruikelijk betrokken met analyses om te kijken of gas de juiste oplossing is voor dat specifieke schip. Daaruit blijkt dat voor een groot aantal schepen gas een goede mogelijkheid is om zowel aan de kostenkant als aan de emissiekant verbeteringen te laten zien. Wij verwachten dat de binnenvaart steeds groener gaat worden de komende jaren. Dat moet ook, omdat de consument steeds meer verwacht dat ook de hele keten groen is. Dus niet alleen de manier van produceren, maar ook de manier van transport. Nou, de scheepvaart van huis uit is al de schoonste modaliteit en kan door nu op schonere brandstoffen te gaan varen eigenlijk alleen maar veel schoner worden.